heren, this is the energy vibration voor de Ram Leeuw Boogschutter mens. Oké, we gaan even kijken. Dus we zien falsita verdriet voor een crave person. Mensen hebben nou achtergekomen dat deze persoon heeft gelegen en bedrieger. Ze hebben nou gezien dat een weeskal en een a crave person is false. A bank financial institution have now recognized that a weeskal and a fish is false. De leugens en deceptiveness en hoe ze hebben heel veel geld gekregen van een bank financial institution on the falseheid. And it is a weeskal and a crave, okay? And so it is deze weeskal and deze crave have samengewerkt om some sort of a corrupt criminal situatie te doen. Nou, we gaan even kijken. Hier hebben wij verdriet over een project, verdriet op een werk over een project. Misschien sommige van jullie hebben gestopt voor jezelf en ik ga het niet goed en je bent verdriet daarover, oké? Maakt niet uit omdat some sort of succes komt op voor jullie en de verdriet is now over. Some sort of a success with your project komt op en heel veel geld gaat even terug naar je project. Een bank financial institution komt achter wat de weeskal en een crave heeft gedaan. De leugens en deceptiveness van een weeskal en een crave. Dan we zien in de center van je lezing, er is een situatie met een vis, crave of scorpion en je man. En ik zie een situatie met heel veel geld. En het heeft mee te maken al een vis, crave of scorpion en je man. En jullie Ram Leeuw Boogschutter vrouw hebben heel veel geld verdiend in een corporation institution. En de manier hoe je hebt mensen opgelikt daarmee om heel veel geld te verdienen in je bedrijf. Hoe je hebt mensen opgelikt. De waarheid is hier uit de energie van de magie verteld over een vis, crave of scorpion en je man. Hoe hij en zijn vrouw even heel veel belasting niet betalen met zijn bedrijven. En deze vis, crave of scorpion en je man probeert some sort of a new start te geven aan een young dame. This is a Ram Leeuw of Boogschutter person, een jonge dame. En mensen now recognize hoe een jonge dame some sort of a work documentatie en papier heeft gekregen in de verleden. Hoe deze jonge dame komt hierop, oké? In de weekend je komt achter te vinden heel veel informatie over een jonge Ram Leeuw Boogschutter person. A corporation is nou blij dat ze heeft achtergekomen wie deze person is en hoe deze person hebben data en informatie van iemand anders gekregen om even in Nederlands of even in some sort of a international company te gaan werken. Dat deze vrouw heeft hulp gekregen van een Ram Leeuw Boogschutter vrouw. En haar man, dat is een vis, crave of scorpion. Deze man, haar man was verliefd op een jonge dame. En geeft een jonge dame iemand om deze data en informatie om in een land te gaan wonen. Deze man is een rijke vis, crave of scorpion en je man. En mensen recognize met data en informatie hoe deze man en deze jonge dame ontmoeten. Dus in de derde week, een bank financial institution recognize dat een vis, crave of scorpion man hebben heel veel oneerlijk spelletje met zijn zaak gedaan. En hoe zij en zijn vrouw hebben heel veel mensen opgelikt. De ace van bochel is hier en mensen komen achter dat heel veel geld was genomen van jou. A bank financial institution is nou zit te gaan uitzoeken en recognize dat heel veel geld was opgelikt. Some sort of opgelikt dingen. A bank financial institution, in financial inrichting, werknemers worden onderzoeken over de kwijtraken van heel veel geld. Een rijke vis, crave of scorpion man, het touwe moment komt op voor deze man, omdat hij
overheid instelling of de Belastingdienst komt achter hoe deze man en hoeveel geld belasting heeft hij verwijken. En mensen recognizen hoe deze zakenman heeft heel veel belastinggeld verwijken. Dan we zien mensen komen achter hoe deze viskreef of scorpion man verdienen ze geld. En hoe ze hebben heel veel geld kunnen bijkomen. En hoe ze hebben heel veel geld aan een jonge buitenlandse persoon doorgestuurd. En de hoeveelheid van geld dat je hebt aan een jong Romli of buitenlandse meisje hebben gestuurd. Jullie oude vrouw, je baas, je krijgt soms soort van nieuws van je baas, dat daar komt een einde. Van wekens doordat ze hebben achtergekomen dat jullie vrouwen hebben zo gewerkt met een ander man aan andere mensen op te lichten door contract te creëren. Dat hoeft niet te creëren. Iedere nieuw contract wat jullie creëren is een grote bonus voor jullie. En hoe jullie hebben cliënten opgelicht door creëren nieuw contract voor de mensen. En de mensen had ik echt niet nodig. En dit allemaal komt uit. Dus ik zie dat sommige van jullie vrouw. En dit kan een vrouw dat is een belastingtechniek of zo. En mensen nou komen achter hoe deze vrouw some sort of a fraud creëert. En met heel veel geld. En het is like klein beetje van geld. En hoe ze hebben het gedaan. Het een moment komt op aan deze vrouw. En mensen recognize dat deze vrouw access mensen data en informatie. En verkoopt het. En dat is hoe een jong Romli of Boogschutter persoon is in Nederland gekomen onder volste benodigdheid. Onder iemand anders data en informatie. En nou, alles is nou boven water gekomen. De logens en deceptiveness van deze young person met heel veel geld. De belasting is such as the a bank of financial institution or international corporation. Kom nou achter heel veel geld dat is vermist. En het is zo, het says in een bank, een vrouw zit een dubbele rekening te zetten en halen geld van andere mensen rekening op dat dubbele rekening, oké? En het gebeurt in een bank of financial institution. En mensen is nou van op de hoogte en begin om te zien de valsheid en de criminal offense van deze man en zijn vrouw. En hoe deze man en zijn vrouw creëren heel veel bonus voor zichzelf. En hoe ze doet dat is dat als je gaat voor een nieuw lening of zo, die zegt nee, je moet gesloten dat lening en een nieuw lening aangesloten. En als je dat doet, hun verdient veel geld en de cliënt is de dupe hiervoor. En nou een huge onderzoek wordt geplaatst tegen deze twee mensen. Heel veel van jullie misschien is familielid en dat. En je gaat even zien. En bij verjaardag komen ze om te praten. Oh, ik ga deze nieuwe auto kopen. Dat. Sommigen van jullie altijd denken. Wat doet jullie zo? Dat, ja, wij hebben dat niet. En nou jullie gaat even achterkomen. Dat je familielid, je zus of je zus en haar zwager. Of je zwager of je broer. Zit gewoon aan de mensen op te lichten. Het is plain opgelikterij, oké? En zo het says, ze denkt dat iedereen is zo dom dat mensen weten niet hoe bepaalde situaties zitten in elkaar. En ze laat mensen, en als mensen dan stevig in de schoenen op en zeggen nee, dat wil ik niet. Ze creëren heel veel problemen en heel veel issues voor mens. En nou mensen kom achter te weten hoe deze mensen zoveel geld kunnen hebben, zoveel auto kunnen ruilen en dat soort van ding, is doordat ze oplicht de cliënteel van wat is gebeurd. Dus deze zakenman is een visgrave of scorpionnetje. En ik zie een zeer touw moment kom op, omdat mensen gingen achter om te bekijken de connectie met deze visgrave of scorpion man en deze young Romli of Boogschutter person. En het is zijn side piece chick in de buitenland. Hij heeft geregeld
iemand informatie te geven aan deze buitenlanders chick om in een ander land te gaan wonen en in Nederland te komen onder iemand anders data en informatie en family informatie en data. Deze man heeft zo en zijn vrouw belazen, maar ja, de vrouw is precies hetzelfde. Oké, dus het is niks dat hij heeft de vrouw belazen. De vrouw is precies hetzelfde. Die zijn boeven. Die gebruiken mask en maak dingen zoiets als alles is goed wanneer ze zit gewoon onder op te lichten. Dus we zien some sort of news come out. En de corporation gaat een onderzoeken. Even onderzoekt deze man en zijn vrouw. En hoe deze man en zijn vrouw hebben heel veel mensen opgelokt. Heel veel geld. En mensen komen op de data en informatie nou. Ik zie de raad van karma en de energie van de raad van karma is hier. En mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijk spelletje dat is gebeurd. En wat mensen hebben gedaan. Op de workfloor, heel veel van jullie, als je werkt in een financial institution, corporation, op de workfloor, je krijgt om te horen dat there was some sort of a oneerlijk spelletje, want daar is heel veel geld voor een project. Niemand weet niet waar het geld is, waar het geld is, comply van de project was nooit opgezet en dat soort van ding. En mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk fault en spelletje that was creëerd. Dus heel veel data en informatie come out en mensen recognize some sort of oneerlijk situatie that was creëerd. So ik zie verdriet voor een crave person. Ik zie dat heel veel van jullie was niet van op de hoogte wat gebeurt bij een bank of financial institution of op de school van je kinderen. En hoe de schoolmeester hebben gewoon kinderen mishandelen. Some sort of oneerlijk spelletje met kinderen en kinderen mishandelen. Sommige van jullie gaat even achterkomen dat een viscrave of scorpion man hebben jonge mensen, zoals deze man, heeft jonge mensen in Nederland gekomen voor de sex trade. Oké, en mensen komen achter dat deze man en zijn vrouw hebben kinderen, van jonge kinderen, buitenlandse jonge kinderen in Nederland ingevoerd voor seksslaaf. En dat is hoe hun ook heel veel geld verdient. Het oude moment komt op voor jullie jong Romley of Boogschutter person. Als je vader is een visgrave of scorpion. Het oude moment komt op aan jullie. Omdat mens is nou een mens op data en informatie en recognize de oneerlijkheid en de leugens en deceptiveness van wat is gebeurd. Er is zoiets als hetzelfde dingen. Het is zoiets als jullie ging door hetzelfde dingen. Het is zoiets als karma. Some sort of a karmatic issue. So, some sort of informatie is nou boven water gekomen over de verleden. Heel veel informatie is boven water gekomen over de verleden. En mensen recognize heel veel oneerlijke situatie over de verleden. Heel veel van jullie maak je zorgen over je project of je zaken. Heel veel van jullie. En ik zie dat heel veel van jullie overkomen een organization, institution dat creëert heel veel problemen en issue. Jullie gaat even achterkomen dat je kind is in zo'n zwaar financial problemen. En ik zie dat sommige van jullie gaat even recognize dat je man, dat is een visgrave of scorpion, is verliefd op iemand anders op zijn werk. En het komt best wel uit. Is een meer jonge dame. En ik denk dat daarom jullie zijn zo boos daarover. Dames en heren, ik moet gaan. Maar alles komt goed. Ik wens je een fijne week. Namaste.